Jimte 533 werd geboren als Jurre van de Arebohoeve en is gefokt door Reint Arends. Hij hoort samen met Canne 534 bij de eerste zonen van Ulbrand 502. Zijn moeder is de stermerrie van Epke 474. Jimte 533 komt uit stam 120. Hij heeft een stokmaat van 1,67 meter en een verwantschap van 17,5%. Jimte 533 is een plezierig paard in de omgang en hij geniet van aandacht. De hengst wil graag werken, maar mag wat scherper reageren en is wat snel afgeleid. Eenmaal bij de les is hij goed bewerkbaar. Met zijn lange, verticaal gestelde hals heeft Jimte 533 een goede rasuitstraling. In zijn hoofd mocht hij wat meer expressie hebben. Hij beschikt over veel manen en een dikke staart. De hengst is langgelijnd, jeugdig en hij beschikt over een opwaartse romprichting. Zijn bovenlijn is goed gespierd en gesloten. Hij heeft een lang, iets hellend kruis. Jimte 533 heeft veel lengte in het voorbeen. Zijn beenwerk is hard en droog met royaal ontwikkelde hoeven. Hij is licht toontredend en het achterbeen is licht sabelbenig. Jimte 533 heeft als driejarige het centraal onderzoek doorlopen en heeft veel progressie getoond. Hij heeft laten zien voldoende aanleg te hebben als rij-, men- en tuigpaard. Zijn stap valt positief op met veel takt en regelmaat, een ruime, krachtige pas en een goed lichaamsgebruik. Ook de draf is ruim, waarbij hij zijn voorbeen goed uitlegt. Zijn achterbeen zou actiever mogen en met meer buiging onder de massa geplaatst mogen worden. Hierdoor heeft de hengst wat moeite met schakelen. De galop van Jimte is goed van sprong, voldoende opwaarts en met afdruk, waarbij hij wat meer lichaamsgebruik mag tonen. Jimte 533 kan de takt en de ruimte in de stap verbeteren. De hengst kan een goede bovenlijn en rasuitstraling doorgeven.